Dan ik. Ben je klaar? Ja, bijna. Ik moet alleen nog even mijn schubben poetsen. Je schubben poetsen? Ja. Oké. Ik wil eens zien waar de mensen zijn. Ik wil eens zien hoe die mensen dansen. Zij lopen rond op die... Noem je die? Oh, voeten. Oh. Met je staart heeft geen... Hoor je dat? Ja. Klinkt mooi, hè? Dat gezang. Of als je wandelt op... Hoe heet het ook alweer? Straat. Zijn je schubben schoon? Ja, bijna. Als dat toch kon, heerlijk genieten, warm in de zon. Dat is mijn wens, net als een mens, bij hem te zijn. Nou, als je zover bent, moet je maar naar buiten komen. Oh, ja. Staat je goed? Dit is dus Danique. En Danique is 9 jaar oud. Hè? Ja. En wat wil jij graag leren? Zeemermin. Maar je bent al een zeemermin, toch? Een beetje. Ik wil sierlijk zwemmen als een zeemermin. Oh, je wil sierlijk kunnen zwemmen als een zeemermin? Ja. Ja, nou heb ik toevallig hiernaast een echte zeemermin. Ja, die heb ik gezien. Misschien kan zij jou wel leren hoe je sierlijk kan zwemmen. En misschien kan ze wel nog veel meer dingen leren. Ja. Dus kom, volg je mij? Ja. Dat is een hele mooie zeemermin. Ron? Zo. Ja. Ik kan niet heel goed lopen. Sorry? Ah, staart. Blijf staan, kom maar dan. Toet. Ja, madam. Hoppa, daar gaan we. Verse vis. Diep in de zee. Diep in de zee. Diep in de zee. Kijk, dat zwemt ze. Ah, een echte. Mooi. Dat willen we ook leren, hè? Ik ben zeemermin Hanna. En wie ben jij? Annie. Wat zie je er mooi uit? Is mooi, hè? Ja. Bijna ook zeemermin, hè? Zij wil heel graag zeemermin zijn. Ja. En wat komt er allemaal bij kijken? Je hebt natuurlijk al een hele mooie zeemerminstaart. Zeker. Daar moeten we natuurlijk nog wel wat bij doen dat je echt een zeemermin voelt. En dan natuurlijk sierlijk bewegen. Als je straks gaat zwemmen, hebben we een speciale zeemermin-techniek. Oh. Want je kan natuurlijk nu niet meer de schoolslag doen. En moet je ervoor kunnen zwemmen? Dat sowieso. Dus ja, je zwemdiploma A heb je nodig. Heb je A? Ja. B? C? Ja. Oh, kijk eens. Waar gaan we mee beginnen? Ik denk dat we dan nu het eerst gaan doen dat we jou nog mooi maken, zodat je je echt een zeemermin voelt. Je hebt nu een hele mooie vlecht in je haar. Nou, misschien kunnen we hem dan even zo, want dan heb je meteen hele mooie beach waves. Kijk. Oh ja, mooi hoor. Nou zeg. Nou, dan moeten we natuurlijk nog glitter. Oh ja. Wat is je lievelingskleur? Nou. Je hebt je mond een beetje open. Zo. Ik ben heel benieuwd. Oh, dat is echt mooi. Oh ja, mooi. Ja. En nu? Ik denk dat je er klaar voor bent om dan nu echt te gaan zwemmen. Ja. Je kan niet meer automatisch de schoolslag doen. Dat gaat gewoon niet. Dus dit moet wel een beetje natuurlijk je nieuwe natuur worden. Dus, ja. Ja. Oh ja, oh ja. Oh, maar die heb ik wel hoor. Heel goed. Ben je er klaar voor? Ja. Oké, daar komt ie. Wauw. Ging het goed, de beweging? Ik heb het heel leuk. Oh, nou, kijk eens. Prachtig. Ja, doet ze het goed? Ze doet het echt heel goed. Ja. Je gaat ook zo snel. Dan ben ik nog heel rustig onder water en dan zwem je helemaal daar. Ja. Ja, dat zag er echt wel heel mooi uit. Mooi hoor, ik zie twee zeemerminnen. Ja, ik ga mooie sierlijke armen erbij doen.
Oh. Golfjes helemaal omhoog. Zo. Mooi. En dan, als je dan boven water komt, dan doe je nog extra even je armen helemaal zo naar achter. 1, 2, 3. En dan kom je boven water. Oh ja. Oh. Oh nee. Oh nee. Hij zit daar. Hij zit weer terug. Hij is weer terug. Ik zie jou helemaal niet meer als Danique, maar echt als een zeemeermin. Wil je misschien een handstand leren? Ja. Ja. Nu ga je dan meteen helemaal met je handen naar de bodem. En dan breng je je staart omhoog. Oh, laat. Meteen, het heeft het gelijk door. Kijk, hup, klap. Nee. Kijk, hup, hup, klap en terug. Prachtig. Zijn er nog meer dingen in het water dat je kunt doen? Ja, ja, ja. Mooi. Ik heet zeemermin Hanna. Dat weet ik. En hier hebben we Danique. Maar misschien wil jij ook wel een hele mooie zeemermin naam. Ja, is goed. Heb je al eentje in je hoofd? Mermaid Milena. Wat is dat, mermaid? Zeemermin. Oh, in het Engels. In het Engels. Oh, een mermaid Milena. Ja. Dat is mooi. En misschien eventjes nog een paar rondjes maken dan echt als een zeemermin. Nou, mermaid Milena, let's go. Ik heb nog iets. Ja, Danique, hoe vond je het vandaag? Leuk. Jij bent eigenlijk de grote zeemermin. Hele grote. En jij bent eigenlijk de kleine zeemermin. Ja. He? Er is maar één kleine zeemermin. Ja. En om het nou een beetje af te maken, ik heb voor jou een echte zeemerminnen diploma. Alsjeblieft, hij is voor jou. Dankjewel. Ga nog even lekker zwemmen, zou ik zeggen. Ik zal hem hier neerleggen voor je zo. Dank jullie wel, hè. En zwem ze, hè. Doei. Kijken, kijken en... Hoppakee, tegen de lat. Hop, ah, die was mis. Hoppakee, ja, ook. Nog één, daar komt hij, daar komt hij, daar komt hij. Ja, weer een puntje erbij. Hop, te hoog. Hop, nog één. Ja, raak. Op, wat is je nou aan het doen? Weer raak. Ja, lekker hoor. Zeg, Theo. Hoppakee. Hé, Gerda. Ik heb in mijn leven een hoop dingen gezien, hoor. Oh ja? Ja. Maar wat je nu aan het doen bent, dat gaat met pet erboven. Nou, mijn pet niet. Nee. Zou je me misschien kunnen uitleggen wat je aan het doen bent? Oefenen. Ja, ik wil ook graag meedoen. Meedoen aan wat? Waar wil jij meedoen? Ja, wat denk je? Ik sta op een... Een trap. Precies. En ik geef met mijn voet een... Ook een trap. En dat doe ik tegen de... De lat. Voilà, daar is je antwoord. Ja, jij denkt dat je nu latje trapt? Ja, dat denk ik niet alleen. Kijk dan. Dat ben ik ook aan het doen. Ja, lekker hoor. Tja, wat zal ik zeggen? Okay. Normaal doen ze dat met een bal. Wat? Latje trap. Dat doe je met een bal van 3 afstanden in een stadion. Ja, dag. Met een bal. Dat is toch hartstikke moeilijk? Ja, dat is ook heel moeilijk. Maar die jongens van onder de 13, die kunnen dat hoor. Ha, laat me niet lachen. Kinderen? Ja. Met een bal? Ja. Tegen de lat? Ja. Van 3 verschillende afstanden? Ja. Straks zal Nathan het allemaal uitleggen. Ja, het zal wel. Weet je wat je trouwens krijgt als je Nathan Rutjes met een bal in zijn nek raakt? Nee. Geen latje trap, maar matje trap. Jongen, wat een niveau. Goed, hè? Ik ga de balletjes erin gooien.
Nou, geen gevoel voor humor zeker. Matje trap. En hoppa, nog een puntje erbij. En hoppakee. Ja, lekker.